Eveline Ruiters, je staat hier op de wandelloop. Je bent net gefinished. Ik vond zelf dat je eigenlijk heel goed geweerd hebt in het veld. Maar wat is jouw verhaal? Ik denk er anders over. Nee. Vertel eens. Ja, ik weet niet, ik had goed getraind en ik had echt goede hoop dat ik wel zo in de buurt van de eerste team zou lopen eigenlijk. Het ging op de training ook heel goed. Maar het was zo'n geduw en getrek en dan moest ik nog eens een keer 20 minuten, een half uur wachten dat er hier een reanimatie was. Dus ja, dan verlies je ook al een beetje je focus. Maar ik had ook vooral heel koud. Ja, maar het is ook wel zo dat je veel regionale wedstrijden eigenlijk goed loopt. Je komt hier, dit is eigenlijk een internationale wedstrijd. Zelfs geen nationaal, maar internationaal. En dan kom je hier in het geweld terecht. Ja, zeker. Hoe heb je dat dan ervaren? Ja, nou, ik heb natuurlijk tot een paar jaar terug wel op nationaal niveau meegerend, maar eigenlijk de laatste tijd heel veel regionaal gelopen. En je merkt gewoon het verschil. Die meiden die lopen zo hard weg, de eerste 100 meter. Je zit echt volle sprinten. En het is duwen trekken, je moet toch je plekje veroveren. Dus je bent gewoon in je hoofd met iets heel anders bezig eigenlijk. Dus dat vond ik toch wel heel zwaar. Onder de wedstrijd? Ja, onder de wedstrijd was ik heel bezig. Ik moet hier lopen en ik moet op deze plek en die moet weg en die moet weg. Dus ja, je duwt je wat af. Maar dan is het eigenlijk ook zo snel voorbij dat ik eigenlijk niet eens meer tijd heb om een eindsprint in te zetten. En zo'n korte cross is toch 2 kilometer, ietsje meer misschien, dus het gaat gewoon smoeihard eigenlijk. Ja. Je hebt voor de korte cross gekozen omdat je eigenlijk ook de wat kortere baanafstanden doet. Als je nou dat vergelijkt met je trainingen die je gedaan hebt, hoe komt dat tot zo'n recht? Het is natuurlijk iets anders dan de training in de zomer. Je doet een aantal aan baan doen. Ook omdat ik vooral wil crossen, dus dan probeer je toch ook je inhoud wel uit te bouwen eigenlijk in de winter. En wat houdt het de inhoud uitbouwen? Is dat voor jou toch wel redelijk wat kilometers? Ja, toch wel. Maar ik blijf natuurlijk wel middellange afstand lopen. Hè, dus, en hoeveel kilometers zijn dat? Ik moet eerlijk zeggen dat ik het niet eens weet. Ik denk zo tussen de 60 en de 70 ongeveer per week. Dus, en hoeveel trainingen doe je dat? 5 tot 6 per week, ja. En als je nou je lijn doortrekt, want je bent eigenlijk vanaf het vorig baanseizoen, vind ik dat het heel erg goed gaat. Ja. Als je lijn doortrekt, waar kijk je dan zelf, waar zit je in de zomer? Ik hoop wel onder de 420 uitkomen op de 1500. Het staat nu op 424. Dus ja, daar moeten we nog wel vanaf. Maar ja, het jaar daarvoor stond op 436, dus op zich... Het zijn al mooie tijden, hè? Je traint bij Michel van der Wal. En het verdere doel, als je na dit jaar kijkt, is er nog iets van wat langere afstanden? Een 5 kilometertje of 1K? Ja, ik vind het heel moeilijk, ook omdat ik net eigenlijk afgestudeerd ben met mijn studie geneeskunde. Dus net begonnen als arts, dus dat geeft ook eigenlijk energie als je fulltime gaat werken. Ik merk het wel dat het soms lastig is met combineren. Ik ga maand beginnen met de huisartsopleiding, dus ik moet daar ook kijken hoe ik het allemaal ga redden, zeg maar. Maar dit jaar onder de 420 en een mooie 3000 neerzet op de baan. En dan volgend jaar hopelijk hier wat harder. En iets van stiepel lijkt me wel goed voor jou. Nou, ik weet niet of je mijn woordentechniek kent, maar die is niet... maar mag je aan Michel vragen. Maar dat kunnen we nog aan werken, of Michel. Ja, valt nog een hoop te trainen, ja. Ik zag hier ook net de bondscoach André Hoed rondlopen. Ja. Ben jij ook wel opgevallen bij hem? Nou, ik was een aantal jaar geleden opgevallen, maar volgens mij inmiddels niet meer zo. Dus ik denk ook dat het toen te maken had dat je talent bent, zeg maar, en nu ben ik inmiddels toch alweer 25. Dus ja, talent is het misschien ook niet meer. Oh, je bent nog jong? Ja, het is nog wel jong, maar vergeleken met een A van B junior is het natuurlijk wel iets ouder. Ja. En zij doen vooral echt die nationale trainingen, toch met name met junioren en dan eerstejaars of senioren. Maar goed, ik doe mijn best en ik hoop dat het nog een keertje opvalt. En ik denk op zich het baanseizoen is wel, er staat wel mooi op de ranglijst, dus dat moeten ze wel gezien hebben, denk ik. Maar Nee, prima, ik zou zeggen van succes verder van het seizoen en zet hem op. Hè. Dankjewel.